Je zou het niet meteen zeggen, maar ze is 51 jaar oud. Adela Pijk uit Julianadorp. Ze komt uit de Filipijnen, maar kwam voor de liefde naar Nederland. Tegenwoordig komt ze op internationale toernooien voor ons land uit. Ja, ik ben meervoudige Nederlands kampioen in mijn gewichtsklasse. En EK-kampioen 2 keer en 1 keer WK. En dat is allemaal nog knapper als je bedenkt dat ze pas 4 jaar bezig is. Adela begon met sporten omdat ze afleiding nodig had. Ze heeft namelijk veel zorgen aan haar dochter Diana. Zij heeft van de geboorte lichamelijk een mentaal gehandicap. En zij is ook autistisch. Dus dat is een klein beetje van alles. Als Diana heel moeilijk, dan als ik ga sporten, ja, ik vergeet gewoon, oh, ik heb eigenlijk vanochtend moeilijk met haar. Gewichtheffen is mijn uitlaatklepje. Dit is gewoon een soort batterij dat moet opgeladen. De moeilijke thuissituatie heeft Adela dus uiteindelijk ook iets heel moois gebracht. Door zuinig te zijn op haar lichaam en goede discipline bij het trainen houdt ze het allemaal vol. In april staat het volgende grote toernooi te wachten, de World Masters in Nieuw-Zeeland. Ik ben klaar. Meer, ja, kijk, mijn training gaat goed. Ik zeg altijd in de wedstrijd, je telt nog meer, ietsje meer. Mijn doel is gewoon hoop ik, de Europees record te bereiken. En ik wil nummer 1.